ik 7 jaar oud zit droevig een briefje te schrijven. Een briefje aan paps, waar hij zielsveel van houdt, die lang in het gevangen moet verblijven. Hij schrijft over het thuis, waar sinds papi verdween, al maandenlang niemand meer lacht. En hoe hij des avonds in stilte vaak weent, als mams hem naar bed heeft gebracht. Hou moed, lieve papi, het komt wel weer goed, want eenmaal dan heeft u de straf uitgeboet. Het kan me niet deren wat men van u zegt. Hou moed, lieve papi, het komt weer terecht. En dan op een dag krijgt de man in zijn cel een brief door zijn jongen geschreven. Dat briefje zo mooi, zo van harte gemeend, geeft hem weer de moed om te leven. De vader beseft door die simpele klacht hoe vreed soms de wereld kan zijn. En snikkende zegt hij de brief aan zijn hart: mijn jongen, wat deed ik je pijn. Hou moed, lieve papi, het komt wel weer goed, want eenmaal dan heeft u de straf uitgeboet. Het kan me niet deren wat men van u zegt. Hou moed, lieve papi, het komt